De VVD had aankondigen dat Rietslid dicht naar verder daar de VVD-fractie in de gemeenteraad van Noord-Friesland mij directe ingang verlitten had. Ze had besloten om haar zit mee te nemen en haar aan te sluiten bij de partij Liberaal Noord-Friesland. Bij u in de studio is dicht naar verder daar. Goedemiddag en welkom. Dankt. Voor de boetewereld en de VVD-fractie kwam deze aankondiging van jou eens wel een beetje zo uit de lucht vallen. Het is een beetje out of the blue. Want ja, wat is er gebeurd? Ja, ik heb het ook gelezen dat het voor hun heel verwachts kwam. Maar het is niet helemaal waar. Ik ben ongeveer een jaar geleden in gesprek geraakt met de raadsleden van Liberaal Noord-Friesland. Samen met mijn 2 steunfractieleden. En hebben we een gesprek gehad. Om te kijken of we wat voor elkaar konden betekenen. Ik was al een tijdje niet helemaal happy meer met hoe het in de VVD ging. Ik ben 16 jaar geleden lid geworden. En ja, dat is niet meer de VVD die het nu is. We hebben toen een goed gesprek gehad. Maar ook besloten om eerst gewoon door te gaan met de VVD. Dat hebben we ook aan het bestuur verteld. Maar goed, er komt nu weer een nieuwe periode aan. Landelijk gaat het natuurlijk steeds slechter. Trouwens vind ik met de hele politiek in Den Haag gaat het niet goed. Maar ik moest natuurlijk kijken of ik door wilde. Nou, de VVD heeft daar regels voor. Dus ik moest even bij het bestuur komen. Hebben we ook gedaan, goed gesprek gehad. Ik mocht door. Maar ja, dan komt natuurlijk ook campagnetijd. Er komt een nieuw verkiezingsprogramma aan. En we hadden natuurlijk reces. En ik zat thuis en ik dacht, ik wil dit eigenlijk helemaal niet meer. Ik wil niet verder voor de VVD. Ja, en wat dan? En dan kun je natuurlijk meerdere dingen doen. Je kan gewoon stoppen. Maar goed, ik vind het raadswerk gewoon heel mooi werk. En dat wilde ik eigenlijk nog heel graag sowieso nog een periode proberen. Nou ja, wat moet je dan doen? Zetel meenemen. Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat voorheen ook nooit zo chic vond om dat te doen. Maar ja, aan de andere kant, het is wel mijn zetel. Ja. En dus daar lang over nagedacht in de vakantie met mijn familie, mijn gezin. Van wat zal ik doen? En steunfractieleden ook daarbij betrokken. En toen heb ik toch de beslissing gemaakt om over te stappen en mijn zetel mee te nemen. Ja. Dus dat is eigenlijk een beetje het verhaal. Ja, dat is best wel een heel groot verhaal. Want dat komt bij mij al een hele grote vraag op. Heel praktisch wordt het natuurlijk wel zijn van het is in de radio zetel, maar het laatste begin, dat is echt zo. Ja. Maar het voelt natuurlijk alsof je een zetel van de VVD meeneemt. En ja, die is nou net meer vertegenwoordiger. Dus in die zin snap ik de reactie wel van zetelroof. Je zegt het zelf ook al, dat is net altijd even chic. Nee, klopt. Maar goed, zetelroof is het dus niet. Hè? Nee. Ik neem natuurlijk wel die zetel mee. Maar officieel is het geen zetelroof. Officieel is die zetel van mij. Nou ja, en dan, ik doe zeg maar niet iets wat niet mag. En nee, wat leuk is natuurlijk, dat precies, snap ik. En ik snap ook dat het bestuur het niet fijn vindt. Dat snap ik allemaal. Het zou heel raar zijn als hun naartoe juichen en zeggen, nou wat fijn. Ja. Nou hebben we de VVD niet meer in de gemeenteraad. Dus dat snap ik allemaal wel. En ik heb op zich heel veel positieve reacties gekregen. Maar ook wel een aantal VVD die zeiden, moest het nou zo? Ja, nou ja, ik heb gewoon deze beslissing gemaakt. En dat snap ik. Kijk, en respect voor jouw beslissing, want dat is jouw keuze dan. Maar het gaat er wel om van, we hebben ook reële verkiezingen. Ja. Waarom? Juist, dus daarom nu. Er zijn ook mensen die zeiden van, was gewoon voor de VVD in de raad gebleven. En was gewoon voor de Liberaal naar het eerst op een lijst gegaan. Nou, ik zei, dat had ik helemaal raar gevonden. En dat je dan voor de VVD in de raad zit, maar vervolgens campagne voert met een andere partij. Dus het was nu eigenlijk ook, nu of niet. Dan had ik gewoon moeten blijven. En dan had ik gewoon met de verkiezingen moeten zeggen, ik stop nu. Ja. Ik wil niet meer op een lijst en ik hou ermee op. Maar nogmaals, ik vind het raadswerk zo mooi dat dat voor mij eigenlijk geen issue was. Dus het is kiezen misschien tussen 2 kwaden. En dit is mijn beslissing geworden. Ja, nou zei je correct wel, ik viel me net zo goed bij het gedachtegoed van de VVD, de richting die het op gaat. Wat steurt jou daarin? Nou, ik weet je, jaren terug, toen hadden we een keer een bijeenkomst in Bedaard. En toen was ik het jongste raadslid. En toen stond ik tegenover, dat was een of ander item, het oudste raadslid. En dat was mevrouw Klinkenberg van de Partij van de Arbeid destijds. En daarvoor was er een kabinet geweest met de VVD en de Partij van de Arbeid. En ik moet eigenlijk zeggen dat de Partij van de Arbeid toen heel veel heeft gelaten voor het kabinet en eigenlijk voor de VVD.
En dat vond ik wel een dingetje, want daar is de Partij van de Arbeid heel erg op afgestraft. Maar daarna kwam er een kabinet tussen VVD en D66 onder andere. En vond ik gewoon dat de VVD als een schoothondje achter mevrouw Kaag aanliep. En dat voelde al niet echt fijn. En ik moet zeggen, ja, de laatste tijd, als je nu het nieuwe verkiezingsprogramma leest, waar is de landbouw? Ze doen er gewoon heel weinig voor. En ik vind gewoon dat het eigenlijk een beetje verplaatst van een landelijke partij naar een stadse partij. En dat hele platteland, dat vind ik dat ze daar gewoon veel te weinig aandacht aan schenken. En dat heb ik ook wel. Ik zit dan in het noorden van Nederland. Nou, ik zeg dan wel eens, het interesseert ze geen moer wat ik daar doe. Nee. Als VVD'ers dan, zo bedoel ik het. Ja, nou is het natuurlijk zo van de VVD, ja, de laatste maand, het gaat net al je zaken lokker. Nou wil er zijn van, ja, het heeft niks te maken met onze partijleider. Het is natuurlijk echt net een geschikt moment om nou partijleider te vervangen. Maar ik denk wel dat dat effect heeft. Wat ik zeg van, nou ja, eigenlijk, Joost is het net direct met zoveel woorden, maar een beetje het zwalkende beleid. Nou, het laatste kabinet werd ze zitten, dat wie echt geen succes. Nee. Je neemt een nieuw kabinet, werd ze te volle, hun liberale waarden schijnbaar inleveren. Ja. Landelijk is het dus net goed. Want ja, volgens mij de laatste peiling op dit moment 50 zetels. Ja, heb ik ook gehoord. Ja. Dus en dat is gewoon heel erg jammer. Om nou een beetje zeker het te verliezen, of niet? Nee, absoluut niet omdat hun nou zakken. Maar gewoon, ik denk wel dat er meer mensen zoals mij denken. Dus dat dan een samenloop is, zeg maar. Maar het is niet dat ik zeg van ja jongens. Want de vorige verkiezingen, toen zijn wij van 3 zetels naar 1 gegaan. En toen was er ook iemand die mij interviewde en zei, hoe komt het nou? Komt dat door het landelijk beleid? Nou, ik zei, dat is heel raar, want op dat moment was de VVD toen de grootste partij. En ook zo, dan hadden wij dat hier ook moeten zijn. Ja. Dus zo werkt het niet helemaal. En het is gewoon zo, ik heb wel heel vaak in de raad gezegd, wij van de VVD, nou het is Friesland, vinden dit of dat. Maar als wij wat vinden, en het gaat eigenlijk 180 graden tegen het landelijke VVD in, dan is dat ook raar. Je kan niet binnen de VVD je soort eigen afdelingje vormen die wat anders denkt als de landelijke VVD. En als dat steeds vaker gebeurt, ja, dan moet je je wel afvragen, waarom zit ik hier dan voor de VVD? Want wat wij hier vinden, is eigenlijk anders wat de landelijke VVD vindt. En als dat, een keer niet strookt, dan is daar nog overheen te komen. Dan kan je nog uitleggen, ja, maar wij zitten hier in het noorden van Nederland. Het is allemaal net een beetje anders. Maar op een gegeven moment gebeurt dat zo vaak. Dan moet je je afvragen, ja jongens, maar eigenlijk vertel ik helemaal niet meer het VVD-geluid. Niet het landelijk VVD-geluid. Nee. Nou, en dat gebeurde gewoon steeds vaak. En nogmaals, we moesten verkiezingsprogramma schrijven. Ja, dan heb je natuurlijk wel het landelijk programma er ook bij. Je kan niet gewoon zeggen, wij hier vinden heel wat anders dan de VVD. Nee. Dus dat er eigenlijk steeds verder van je hoe elkaar. Van mij wel. Gaat dan de keuze maken om dan over te stappen naar liberalen wat is Friesland. Want dat is een nieuwe partij. Nou ja, inmiddels ben je daar steeds op een lijst. Ja. Die zitten dan weer wat liberaal, wat strakker klopt. in een leer dan de VVD. Past dat beter bij jou? Ja. Veel beter. Ja? Ja. Want dat ik zorg dat het asielbeleid, daar ben je vrij rigoureus in. Vind ik nog wel wat. Kun je het nog wel strenger handhaven worden. Dus dat is misschien wat meer de knoetroer. Nou ja, inderdaad. Als er regels zijn, dan moeten we ze ook handhaven. Want anders hoeven we de regels ook niet op te stellen. Maar past dat beter bij jou? Want dat is nog wel wat, een stapje. Ja. Extremer wil ik het net nemen, maar een stap verder dan wat de VVD vasthield. Ja, nou dat klopt. Ja, dat is ook een van de redenen waarom ik die keuze heb gemaakt. Ik bedoel, ik vind ook wel, we hoeven niet alles iedereen op te leggen. Maar als we dingen opleggen, omdat dat gewoon beter is voor het land, laat ik het zo zeggen. Dan moeten we ook handhaven. En dat merken we heel vaak in de raad. Terwijl er zijn wel heel veel mensen die willen van alles. Andere partijen helemaal prima. En die ideeën zijn soms heel, heel goed. Maar we kunnen dat nooit handhaven. Dus moeten we ons afvragen, willen we dan alles over de kop halen om nieuwe regels te bedenken. Vervolgens waar we er niks mee doen. Dat heeft ook geen zin. Nee. En qua AZC, ik sta er net zo in als hun. En misschien wel een iets andere reden. Vorige discussies natuurlijk was het voor liberaal dat is. Nou, nee, punt. En ik vind wel gewoon, we moeten wel ons beseffen dat wij wel in een bijzondere regio wonen. En dat we gewoon heel erg woningtekort hebben. Dat onze jongeren heel graag een huis willen. Dat de bouwplannen op het moment niet door kunnen gaan omdat er geen stroom is. En wij kunnen dan wel allemaal maar AZC's en noem maar op. Dan kunnen we bouwen. En die mensen kunnen we hier wel. Als we voor onze eigen inwoners geen goede gastheer kunnen zijn, vind ik ook niet dat we dat voor
mensen van buiten kunnen zijn. Wat is als laatste vraag voor jou van belang waar de gemeente die het nevens jou naar je partij meer eigen van moet hebben? En dan zit ik even te denken naar volgend jaar, want dan hebben we verkiezingen natuurlijk. Ja, en ik snap niet. Nou, de gemeente Rie, wij moeten meer eigen van hebben dan dat noodzaak het geval is. Je neemt het correct leven, nou, het AZC en wat de commissie dokum, het onderzoek wie ze voor de oorzaak uit, maar kleren komt er nou al. Wat is hier van belang van volgend jaar? Dus het verkiezingsprogramma misschien voor ons. Nou ja, we moeten goed om onze inwoners denken. We moeten goed om onze ondernemers denken. We moeten goed onderwijs bieden. En goede huisvesting. Dat zijn eigenlijk wel de dingen waar wij heel goed als gemeente dat moeten zorgen dat dat goed loopt. Want dan blijven de mensen hier ook. We moeten niet alle onze inwoners wegjagen. Wel onderwijs en dan vervolgens is hier niks meer. De ondernemers steunen. Die hebben het ook niet altijd makkelijk. We hebben nou weer terrassenbeleid. Nou, onder andere in Dokkum. En dan zijn ze daar weer. Dan denk ik, weet je. We moeten ook een beetje meedenken. We moeten niet alleen maar tegendenken. Laat ik het zo zeggen. Wij gaan het volgen, mevrouw Verwerda. Ik wil je danken voor je toelichting. En van nou dan eerst nog maar een nog weekend. Dankjewel.